Heel veel van onze klanten dragen effing nooit een pak. Nou, dat kunnen trouwklanten zijn die een keer iets goed willen hebben. Maar de echte krenten uit de pap, waar je echt de vetste outfits voor maakt, zijn heel vaak mensen die in de gothic, anime, dat soort dingen zitten. Ten eerste gewoon money to spend, want dat kost geld. En ze hebben altijd, ja, hoe zeg je dat, bepaalde respect en waardering voor wat je doet. Dat is ook altijd wel heel belangrijk. Dat is ook hier accelereren. Ze hebben de vetste opdracht. Dus ik ben even aan het zoeken. Voor deze man hebben we iets gemaakt. Een pak, een jas en een broek. En je ziet, die man is groot. Nog groter dan ik ben. Daarom komen ze ten eerste hier voor die pasvorm. Hè. Kijk, wat je ook doet met pakken, allerlei features, stoffen. Je ziet het allemaal. Maar dat gaat altijd om pasvorm en hoe je het maakt. En daarmee dus hoe het wordt opgemeten. Hoe je geadviseerd wordt. En ja, als je caviar kan betalen, dan you eat that shit. You know? Dat is de wereld. Dus wat we hier zien is een colbert voor het trouwen. 2 knopen. Maar daar gaat het hier niet om. Hij moet passen, dat zullen we morgen wel zien. Maar hier zitten wel echt gekke features in. Kijk, je hebt van die black tie boeken, dus voor je smokings en dat soort zaken. Deze man komt hierin, in de gemaskerde ballen, maskerade. En die markt die heb je. Dat begint in Zuid-Duitsland, zit over de hele wereld. En in Nederland doen ze een beetje debiel met carnaval, weet ik veel wat. Ja, dat kan. Dus die stoffen kan je ook gebruiken om een bepaalde eigen stijl te maken. Ook in het donkerblauw kan je er hele gruwelijke dingen mee doen. Maar laten we deze eens gaan breakdownen, downbreken, weet ik veel, uit elkaar rammen. We hebben al doorgenomen 2 knopen, maar hier gaat het dan toch wel om die materialen. Kijk, wat je hier ziet, is dat accent, net als bij een tuxedo. Maar dit is geen smoking, want dan zou je 1 knoop hebben. Op dat revers. Dat is een Cupro Bemberg satijn. En deze van Holland Sherry, die is wel heel vet. Wat hier mooi in is dat hij ten eerste 2 zijdes heeft. Dus hier heb je de rode zijde. Maar ik gebruik liever altijd de achterkant. Niet in de verkeerde context lezen. En dan krijg je een veel donkerder spel. En dat zie je ook hier. Als hij stil is, wordt hij bijna black. Ga je dan bewegen, dan krijg je dat rode. En dat is die swagger die je kan hebben. Wanneer je ergens komt, die beweging, dat mensen denken van... Oké, dat is geen Gerard Joling. Want boem boem, die komt binnen. Wat voor zijn stijl en zijn business en zijn brand goed past. Maar wat je hier ziet, is iemand die smooth binnenkomt. En vooral als je normaal gewoon een spijkerbroek loopt met van die ketting. Je komt hier met binnen. Oké, dat is wat die jongens willen bereiken. Zichzelf zijn, maar toch iets unieks willen uiten. Dus je ziet hier... Dat is hier verwerkt. En ik moet zeggen, hij is damn nice hier. Kijk hoe die achterzijde gedaan is, dat de collega. Ja, cool. Dus hij heeft hem niet achter doorgetrokken, want dan wordt hij weer heel dik en dan wordt hij ook flubbery. Die stof, laten we eens gaan kijken of je daarop kan inzoomen. Wat is die stof? Qua samenstelling weet ik het niet eens. Ik zou het niet eens willen weten, want hier ga je dus uit je comfortzone. Hè? Dus je werkt niet meer per se met wol of andere dingen. Het kan volledig polyester zijn, omdat je anders die structuren niet kan maken. Die stof hier is dus echt als een boomschors. En ja, dat is heel vet, hè. Je hebt dus echt 3D-effect krijg je hierbij. Welcome to the future. Nou, wat je dan ook ziet, zijn die knopen hier. Uiteraard die handgemaakte knoopsgaten. Maar hier dus ook inderdaad gelakte knopen met die opstaande rand. Altijd, alsjeblieft. Maar hier zit dus ook die flambé in, hè. Dus dat rode, wat hier weer mee matcht. En dat zijn echt smooth dingen om dat te doen. En ja, daarvoor moet je gewoon speciaal naar de markt om dat in te kopen. Dat doen we graag, mag je wel betalen. Wat we hier dan ook zien... Zie je die pocketing? Ik ben heel erg van die details qua afwerking. Dus hier zie je, behalve die... Ik ga geen loonsverhoging geven, maar deze man heeft het wel echt goed gedaan. Hè? Dat je hier ziet hoe scherp het zit. Maar ook hier, die trimming, die piping, is ook weer dit materiaal. That's nice. En wat je hier dus eigenlijk ziet, lang verhaal kort, is gewoon een zwart pak. Kom je dichterbij, dan ga je die unieke features zien. En ja, het moment dat je gaat trouwen, deze boy gaat toevallig wel trouwen, ja, dan is dat iets wat voor de komende 100 jaar gewoon legendary is. Dat is een mooie verrassing, iets voor jezelf. En dat is wat maatwerk hier is. Het is een vertaling van jouw eigen authenticiteit. Heel simpel. Ik vind het een vet project en ook dit soort jasjes maak je best wel vaak voor ondernemers. Maar dan ga je bijvoorbeeld naar donkerblauw. Dus dan voldoe je wel aan de boardroom. Maar er zit een week van sculling geweven of zo. Laten we ook nog even die binnenkant bekijken. Die is met een ander materiaal gedaan. Dat is een andere satijn. En zo complementeer je dat. Dus dit is letterlijk gewoon black and red. The Rose of Death. Zoiets. I like it very much. Ciao.